Hier op de achtergrond zie je de realisatie van het project. Het is een universiteitscomplex van meer dan 60.000 vierkante meter. Het wordt gebouwd in 5 bouwlagen, 260 meter lang, 60 meter breed en 35 meter hoog. In totaliteit zullen we hier tussen de 10.000 en de 12.000 vierkante meter gevelbeplating realiseren. De gevel is gemaakt van houtskeletbouw. Met daarop aluminium composiet. De wiebertjes worden hier in de volksmond genoemd. En een stukje natuursteen wordt daar deels ook op gerealiseerd. Het is een opdracht van de faculteit Science and Engineering van de RUG. Dus hier komen heel veel laboratoria in. En die hebben allemaal hun specifieke eisen. Brandwerendheid, luchtdichtheid, hoeveelheid afzuiging. We hebben te maken met chemische labs, biochemische labs, ongeveer 30 laserlabs, fysische labs. Cleanrooms, 2 keer voor bijzondere onderzoeken, 450 zuurkasten, 3 kilometer labtafel, bijzondere ruimtes, de cryostaatruimte. Nou, dat zijn echt wel bijzondere kenmerken voor deze bouw. We hebben een mock-up gebouwd als voorbeeld voor een labinrichting, dus inclusief labmeubels en aansluitingen. Je kunt je voorstellen als we dat niet zouden doen en we zouden 600 labs gaan bouwen en dan komen we er dan achter van, dit is toch niet echt handig. Vandaar dat we de mock-up bouwen. Kenmerkend verschil van deze nieuwbouw ten opzichte van de bestaande bouw is de lichtheid en de open structuur van deze nieuwbouw. Als je door de gangen en open verbindingen loopt, er zitten luchtbruggen in. Het is veel luchtiger, deze bouw, en ook veel lichter, letterlijk. Het daglicht komt veel meer binnen. Als je dus de centrale hal straks binnenkomt, loop je een trap op en dan zie je dus 1 grote ruimte met een koffiecorner. Dat wordt echt wel een bijzondere plek. Echt een eye-catcher. Kerngetallen van het gebouw of installatie is wel even leuk om te vertellen. Wij hebben 23 luchtbehandelingskasten die een totaal capaciteit hebben van 900.000 kub lucht per uur. Verwarmingsvermogen 5000 kilowatt, koelvermogen ook om en bij 5000 kilowatt. 350 kilometer aan databekabeling, 17.000 lichtarmaturen, 25 kilometer aan cv-buis en koeling. 45 kilometer aan kabelgoten, dus vanaf hier vandaan naar Assen. Het gaat in de grote getallen hier. Als je achter mij kijkt, dan zie je hier de WKO-installatie. De WKO-installatie is helemaal geprefab vanuit het BIM-model in de fabriek in Hengelo van ons. En dat komt hier kant-en-klaar aan op het werk met allemaal genummerde buizen. Vanuit de WKO gaan de leidingen naar boven, naar de 5e verdieping, technische ruimte, via een schachtkooi. En die is ook helemaal geprefab. Dus het is in wezen gewoon een puzzel tot het eind van het gebouw. Alles prefab. We zijn nu bezig voordat het dak dicht gaat met het inhijsen van de apparatuur voor de 5e verdieping. We plaatsen nu de luchtbehandelingskasten, 21 voor het labgedeelte en 2 kasten voor de cleanrooms. We zijn momenteel aan het bouwen met de technische ruimte van de eerste 2 bouwdelen. En daarnaast met het atriumgedeelte, waarin ook straks de koffiecorner van de RUG komt. Met daaronder de collegezaal. En dan zie je ook al een deel opgebouwd worden van het tribunegedeelte van de collegezaal. Het hele gebouw is aardbevingsbestendig gebouwd. De bouwdelen die kunnen afzonderlijk van elkaar bewegen. We hebben een boorrobot in het gebouw. We hebben het totale gebouw helemaal in BIM staan. Een Building Information Model. En waar staat ook alle installaties in getekend. Nou, doordat je dat hebt gedaan kun je ook de boorgaten van die installaties opgeven. En die zenden wij door naar de boorrobot. En die gaat alle gaten boren zoals wij het naar de boorrobot sturen. Dat is ontzettend handig, want dan hoeven we zelf niet met een boormachientje op een steiger te klimmen of op een trapje. Hij doet alles zelf en er komt geen mens meer aan te pas. Dus de boorrobot die boort op een dag tussen de 600 en 700 gaten. 3 keer zo snel dan een persoon dat zou moeten boren. Het is een bijzonder project. De constructie van de melkmeisjes is de constructie aan de voorzijde van het gebouw. Dat is de staalconstructie. Momenteel staan er nog rode kolommen. Die rode kolommen worden in de toekomst verwijderd. En dan hangt het gebouw, dus dan krijg je aan de onderkant een soort vrijstaande constructie. Dus het bovenste stuk is het contragewicht van alles wat aan de voorkant hangt. En dat ziet er een beetje zo uit. Deze nieuwbouw wordt in 2 fasen uitgevoerd. Op dit moment zijn we hier aan het bouwen. Hier zit nu het hoogste punt. En wij noemen dat het treintje-effect, dat we uiteindelijk de vloer van bouwdeel B, noemen we dat dan, die ligt al. We kunnen daar niet verder omdat eerst een bestaand bouw gesloopt moet worden. En dat is dan fase 2. Na fase 1 gaat de gebruiker al inhuizen, terwijl de aannemer dan verder gaat met fase 2. Als straks de mensen van de RUG in het nieuwe gebouw werkzaamheden gaan verrichten, zullen er allerlei tijdelijke voorzieningen worden geplaatst, zodat ook hun werkzaamheden en onze werkzaamheden gescheiden van elkaar en zonder hinder van elkaar kunnen plaatsvinden. Op het eind zijn we pas tevreden als we voor de eindgebruiker een goed gebouw gerealiseerd hebben, zodat zij hun onderzoek kunnen voortzetten.